Dan komen ze binnen de vierde groep, derde bezichtiging hengsten. Dames en heren, vangen aan in de vierde groep, derde bezichtiging hengsten met catalogus nummer 220. 220 nu. 220, 220, 220. Teunis van Hilberalti. Zoon van Bartele 472. Moeder is een stermerrie van Rindert 406. Hengst werd gefokt bij B. Veldhuizen in Putten. En de eigenaren combinatie De Vries uit Wiewert en Tedeboer uit Sint-Johannesga. De stokmaat 1,65 meter. 1 meter 65 centimeters. 1,65 meter.
Catalogus nummer 240 verwachten we binnen, daar is hij al. Nummer 240, Timo van de Zunne. 240, 240, 240. Timo is een zoon van Alwin 469. Moeder en stermerrie van Lodewijk 431. Jo Onderdijk in Zwolle de Fokker. En eigenaar B.E. Lokhorst in Ederveen. Stokmaat 1,65 meter. With a height of 1 meter 65 centimeters. 1,65 meter. De entree van nummer 242 nu. 242, 242, 242, 242, Ulrik RS van Top en Twel. Ook een zoon van Alwin 469, gefokt uit een stamboekmerrie van Brandes 354. Gefokt bij R. Schra en S. Winia in Oppenhuizen
De eigenaren Friesenstal Manel in Afferden en T. de Boer in Sint-Johannesga. Hengst heeft een stokmaat van 1,65 meter, 1,65 meter, 1,65 meter. Bezichtiging nummer 3 van catalogus nummer 259. Verwachten we zo dadelijk binnen. Laatste roep, derde bezichtiging hengsten. En daar is nummer 259. 259, 259, 259, Titiaan van As, zoon van Epke 474. Moeder is preferent prestatie, is een dochter van Brandus 345. Gefokt bij A. Diers, Schaefer en Sodemans in Kerkrade. Eigenaren Friesenstal Manel in Afferden en T. de Boer in Sint-Johannesga. Stokmaat van deze hengst inmiddels 1,68 meter, 1,68 meter.
1,68 Meter. En nu nummer 267. Catalogus nummer 267. Nummer 267. 267. 267. Timen K. Ook een zoon van Epke 474. Gefokt uit een stermerrie van de hengst Wikke 404. De fokker is H.J.M. Korten uit Weert. Eigenaren L.E.J. van de Vaart in Tiel en Tom Valmer in Lunteren. Stokmaat van deze hengst ongewijzigd 1,67 meter. 1,67 meter, 1,67 meter.
gaan door met catalogus nummer 271. Nummer 271, nummer 271, 271, 271, Teres van Visser. Vader Epke 474, moeder is Kroon, preferent prestatie. Is een dochter van de hengst Feitse 293. Fokker-eigenaar van deze hengst TC Visser in Lunteren. En de stokmaat 1,66 meter. 1,66 meter, 1,66 meter 66. Derde bezichtiging van nummer 273. 273 komt binnen. Next stallion number 273.
Nummer 273, 273, Tycho T. van Sessing. Eveneens een zoon van Epke 474, gefokt uit een stermerrie van de hengst Lolke 371. Fokkers-eigenaren M&P Tank in Vragender. Hengst met een stokmaat van 1,62 meter. 1 meter 62 centimeters, 1 meter 62. En dan nu alweer de laatste hengst, dames en heren. Nummer 275. Zo dadelijk de hele groep weer binnen. En dan de laatste uitslag. Maar eerst 275, 275, 275, 275, Jonger L, zoon van Epke 474. Moeder een stermerrie van Onne 376. Gefokt bij G. Lukkes in Sonnega. Eigenaren J.J. van der Meulen, Broek Noord. En stal Chardon in Jorwert. Stokmaat van deze hengst inmiddels 1,65 meter.
1 meter 65, 1 meter 65. En dat waren ze, de laatste groep, dames en heren, derde bezichtiging hengsten. Hebben ze individueel nog 1 keer kunnen zien, zo ook de juryleden. En daar komt de groep binnen. De laatste uitslag, zo dadelijk. Die spanning wordt weer opgevoerd. Groep 4 komt nu binnen. En daarna hebben we een royale pauze tot 8:30. Dan voor de tweede maal de Frisian Proms.
Spannende muziek, dames en heren, u hoort het. Nou, nog even overleg. Alle details worden meegenomen. Welke hengsten krijgen kans om zich straks te bewijzen in het verrichtingonderzoek. En zo te zien is de jury eruit. Dus gaan we naar de uitslag van de laatste groep, groep 4. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van de laatste groep. Te beginnen bij nummer 220. Deze wordt uitgenodigd voor het verrichtingstraject. Nummer 240 wordt uitgenodigd voor het verrichtingstraject. Nummer 242 wordt uitgenodigd voor het verrichtingstraject. Wacht even, het is groep 4, hè? Dan komen we nu bij de uitslag van nummer 259, wordt uitgenodigd voor het verrichtingstraject. Dan komen we nu bij de uitslag van nummer 267. Paard die een sierlijke verschijning is met een mooie bovenlijn, hele jeugdige opdruk. Instapt, dan mist hij de nodige ruimte en de buiging. Bewegingsafloop zou correcter kunnen, wordt niet uitgenodigd voor het verrichtingstraject. Dan nummer 271. Paard met een aansprekende voorhand. Zo in het middenstuk ietsje sterker, is ietsje gezonken in het middenstuk. Wel, daartegen weer wat strak op de lendenen. In stap mist hij de nodige buiging. Zou ook meer lichaamsgebruik moeten zien. Dat zien we ook in zijn manier van beweging. Hij drukt zichzelf te veel naar beneden. Mist ook snelheid in het achterbeen. Gaat niet mee naar de volgende rol. Hij wordt niet uitgenodigd voor het verrichtingstraject. Dan hierbij de uitslag van nummer 273. Paard met een fraaie voorhand. Zouden het middenstuk wat sterker willen zien, iets gezonken. De stap heeft voldoende ruimte. Bewegingsafloop zou correcter kunnen in de manier van stappen. In draf heeft hij wel wat buiging, maar hij blijft te veel neerwaarts lopen. Gaat niet mee of wordt niet uitgenodigd voor het verrichtingstraject. ...275 wordt uitgenodigd voor het verrichtingstraject. Wel, dames en heren, dit was dan de oogst voor dit jaar. We willen u hartelijk danken voor uw aanwezigheid. Bert zal het gelijk willen opnemen, maar ik wil even in de gelegenheid... om ook de mensen hier in de ring, met name de ringmeester, te bedanken voor de medewerking. Het is hartstikke mooi gegaan. Bedankt allemaal en we zien u elkaar graag bij het verrichtingstraject terug. Dank u wel. Mooie woorden van Harry Draaier, voorzitter van de hengstenkeuring jury. Proficiat aan de fokkers-eigenaren van de nummers 220, 240, 242, 259 en 275. Gefeliciteerd. Nog een vijftal hengsten meegenomen uit die laatste groep. En dat betekent dat 23 hengsten totaal doorgaan naar het verrichtingonderzoek. Begon met zo'n 280 hengsten in Drachten. Gisteren in de tweede bezichtiging 22.